maar dit hier net naar Liepaaien zocht worden in Friesland. Want eerst, daar je maar net meegenomen worden. Deputaire Steerten heeft een aanvraag voor een ontheffing van het verbod op ijsziek in Ouwiest. Het is daarmee het tweede jaar op Riegen dat ijsziek in Friesland verboden is. Bij provincie zien jou, het stiert de politiek verslagjouwer Andries Bakker. Andries, waarom mag dit hier eigenlijk net zocht worden? Nou, er is eigenlijk één grote reden voor en dat is de stand van de liep. Die is net goed genoeg in Friesland op dit moment om naar Liepaaien te zieken en zeker mee te nemen naar Hoesta. Dat is een besluit geweest van deputaire Johannes Kramer. Die is bij mij op dit moment, deputaire Kramer. Hoe dreig is het besluit om het toch net de ontheffing te Jan? Nou, het is natuurlijk een dreig besluit, want je weet dat een heel soort Friesen graag ijsziekje en graag dat ij meenemen willen. Benamelijk ik en de naai dwan willen onder de naaizorg. We zijn al de verzorgen dat de liep zo goed mogelijk in Friesland een plakje vindt. Je hebben jouw besluit ik vallen aan de landsadvocaat. Die houdt jou gelijk? Ja, de BVW hier werd een ontheffing onvregen. We hadden maar de BVW hoe praat en de BVW zei ja, we zorgen toch wat oors. Kennen net alsnog een ontheffing verleend worden. Nou, daar willen we echt zeker van wijzen. Dus we lezen het voor aan de landsadvocaat, de specialist in Nederland op dit moment. En die heeft de provincie gelijk. En daarmee is het wel duidelijk dat wij geen ontheffing verlenen kennen. Er is geen orenkar, want oors hier de rechter. Je hebt een standpunt dat je het wel goed kunt hier net overeind houden? Nee, dat hier dan een juridische kamikaze-actie wist waarbij je weet dat op het eerste zijn de rechter er een dikke streek zetten zal. En wij geen mogelijkheid meer hebben om naar de takkomsta het ijszieken zodanig te onderbouwen dat het toch weer kan. Dan zei het BFW, voorman Renat Algra, naaizorg is goed voor de Liepenstaan. Ik dat argument wat onder het hellen? Nee, dat net. Maar dat is ook altijd ons argument wist. Wij zijn voor het ijszieken in combinatie met de verplichte naaizorg, omdat dat juist zo goed is voor de Liepenstaan. Alleen nog de rechter zei van, dat is allemaal leuk en aardig, maar die naaizorg telt voor mij in juridisch opzicht net. Het gaat over het meenemen van dat ij en is dat verantwoord over de stand van de liep en die is net goed genoeg. Je willen al veroordelen van naaizorg, zegt je zelfs, wil je voorzorg maatje. Wat houdt dat krijgt in? Nou, we willen natuurlijk graag dat die vrijwilligers van de BFVW ik teruggaan blijven mooi wat ze zo goed in binnen namelijk ijsziekje en de naaizorg. Alleen het ij mooi nemen ken het meer. En hoe kan je er nou voor zorgen dat je dogsmaal koor het veld in gaan en naaizorg doen, maar ik de traditie in staan laten. Nou, dat zou begrijp kennen om direct atelier te beginnen met de naaizorg, dus voorzorg, maar een nestbescherming, dat je altijd de mogelijkheid om het eerste leerpunt te vinden. Alleen ja, daar hebben we wel de BFW vrijwilligers voor nodig. Ja, en die zijn nou heel erg teleurgesteld voor zelfs en dat snappen wij heel goed. Maar wij willen daar wel graag met de BFW hoe verder praten. Ja, en dan ik dat de commissaris het landing giet om mogelijk het eerste vinder en de boer daarin te eren. Juist dat de vinder van het eerste leerpunt, maar ik de boer die het mogelijk maken dat de leerpunt daar een plakje vindt om die te eren. En daarmee te zeggen, hier, dit keer is hier de maai die het in Friesland begon, in dit steek graaide. En dat is ook een positieve uitstraling voor heel Friesland. Alleen ja, voor de ijsziekers is het natuurlijk een schrale troost en men maakt er echt naar te groeien. Kramer, dank u wel.